Jaco Verharen, het is vandaag woensdag. Je bent een dag eerder teruggekeerd van het trainingskamp. Was het zo erg in Nanjing? Nou, we moeten niet overdrijven. Ik moet eerlijk zeggen, we hebben geen zon gezien. Maar ja, daar waren we daar ook niet voor. Het heeft veel geregend, veel bewolking. En één dag was het zo erg dat we niet naar het zwembad konden. Of eigenlijk één middag. Toen zijn we wel gered met het hotelbad, dus daar hebben we prima kunnen trainen. Dus we hebben er eigenlijk geen last van gehad, maar we wilden in ieder geval niet het risico lopen om een dag later te gaan. En dan onverhoopt in dezelfde situatie terecht te komen, want dan zitten we iets te dicht op de WK. Dus ja, we hebben eigenlijk gewoon voor gekozen van nou, laten we een dagje eerder gaan. Mocht dat niet lukken, dan kunnen we de dag daarna altijd nog proberen. Want ja, je wil het risico niet lopen dat je hier ergens in de nacht aankomt of de andere dag pas. Hoe is het met de zwemploeg? Dat is toch de centrale vraag, want ja, over een paar dagen begint het. Ja, het gaat uitstekend. We hebben echt geen klachten gehad. Geen gezondheidsklachten, geen blessures, al dat soort narigheid. Dus laten we hopen dat we dat zo houden. Dus dat ziet er goed uit. De vorm van de mensen is goed. Nou ja, je ziet dat op trainingen. In die laatste fase doen mensen wel eens wat wedstrijdspecifieke opdrachten. Die worden steeds beter, die worden steeds sneller. Ze zitten nu echt in een rustfase en dan ja, de laatste dagen voor de wedstrijd. Dus het ziet er goed uit. Je eerste gevoel toen je hier Shanghai binnen reed, wat dacht je toen? Ja, fantastische stad. Echt heel mooi. Je krijgt toch wel een hele mooie indruk van de stad als je hier naar het hotel komt over de brug rijdend. Dan krijg je echt een blik downtown. En het ziet er waanzinnig uit. Heel mooi.